Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht over 3 maal celstraf voor het niet doen van aangifte. Dat heeft het Openbaar Ministerie laten weten. Vorige week zijn er namelijk verschillende ondernemers gedagvaard, 7 in totaal. Ze hebben meerdere keren geen of te laat winstbelastingaangiftes ingediend of geen informatie verstrekt aan de Belastingdienst. Daarnaast zijn 6 ondernemers die al eerder zijn veroordeeld opnieuw opgeroepen. Zij hebben zich niet gehouden aan de voorwaarden van hun voorwaardelijke gevangenisstraf. De rechter heeft in 3 zaken een onvoorwaardelijke gevangenisstraf opgelegd. In de andere zaken kregen de veroordeelden een voorwaardelijke gevangenisstraf van 2 tot 4 maanden met een proeftijd van 3 jaar. Er is niemand vrijgesproken. Zaak tegen Renox Kalmes uitgesteld. Rechtermeester Leijten honoreerde gistermiddag een groot deel van de verzoeken van advocaat Eldon Peppi Silveran. En dat betekent dat er veel tijd nodig is om alle mensen te ondervragen en zaken te onderzoeken die te maken hebben met de zaak tegen Renox Kalmes. De voormalig parlementariër stond gisteren voor de rechter omdat hij beschuldigd wordt van het vervalsen van salarisslips. Dat zou hij hebben gedaan in een periode van een jaar. Zelf ontkent hij dat hij op welke manier dan ook bewust iets heeft gefraudeerd. En de eerste bijeenkomst, of de eerste zitting in juni, was die nog niet voorbereid. Nu lag er een hele lijst met mensen die verder gehoord moeten worden. Dus de rechter heeft de zaak tot onbepaalde tijd uitgesteld, zodat er goed kan worden voorbereid op de daadwerkelijk inhoudelijke behandeling. Er zullen verschillende getuigen worden gehoord. En dat allemaal om ervoor te zorgen dat de zaak duidelijk wordt. Heeft Kalmes bewust fraude gepleegd met de salarisadministratie van enkele medewerkers of niet? Dat is de vraag. Verhoging normering specialisten toegestaan. Dat blijkt uit een advies van de Raad van Advies. Het gaat over de landsverordening normering topinkomens. Daarmee kunnen medisch specialisten maximaal 500.000 per jaar verdienen. Door deze wet in te voeren wordt het bedrag verhoogd van 365.000 naar 500.000 gulden. En de Raad van Advies heeft dat gezegd dat dat door kan gaan, maar er zijn nog wel verschillende zaken waar de regering naar zou moeten kijken. Onder meer of er ook onderzoek is gedaan naar andere groepen topfunctionarissen, niet alleen maar de medisch specialisten. Verder heeft de Raad van Advies verschillende adviezen gegeven over hoe de wet nu tot stand is gekomen en wat eraan verbeterd kan worden. De partij Man-Pin wil duidelijkheid over de compensatie. De partij doet een dringende oproep aan Aqualectra en de regering om een compensatieregeling te treffen voor de schade die de gemeenschap heeft geleden tijdens de blackout van vorige week. Ook wordt opgeroepen om te werken aan concrete plannen, zoals eerder al in rapporten werd aanbevolen, om een duurzame en robuuste infrastructuur te garanderen. Volgens de partij heeft de blackout ons land bijna 24 uur lam gelegd en het dagelijks leven van talloze huishoudens, instellingen en bedrijven ernstig ontwricht. Gezinnen zaten zonder stroom, het verkeer raakte in chaos en het communicatiesysteem viel uit. Kinderen konden ook niet naar school dus. En er zijn verschillende punten waarvoor de partij wil dat er duidelijkheid komt over een speciale compensatieregeling, maar ook maatregelen die genomen moeten worden om te zorgen dat we niet weer in een blackout terechtkomen. SVB viert 65-jarig bestaan. Dat is natuurlijk een belangrijke leeftijd, 65. Het is een mooie leeftijd, maar het is ook de leeftijd waarop mensen hun pensioen gaan krijgen. Daarom werd er gisteren uitgebreid stilgestaan bij het 65-jarig bestaan. De directeur van de SVB, Dr. Anders François Simon, gaf aan dat 65 jaar een bijzonder jubileum is en hij benadrukte natuurlijk ook op het recht op pensioen. En er werd stilgestaan bij de vader van de sociale verzekeringsbank, Ciro Kroon. Hij is de belangrijkste pionier van de sociale verzekering in de gemeenschap. In 1960 was hij minister van Sociale Zaken toen de ouderdomspensioenwet in werking trad. En toen richtte hij ook de SVB, de Sociale Verzekeringsbank, op. Nieuwe ladderwagen voor Aruba. Het ziet er mooi uit. Het is een brandweerwagen met een
grote ladder en die werd gisteren gepresenteerd. Ook in aanwezigheid van minister Arthur Douwers van Justitie. Het gebeurde allemaal op Aruba. De wagen was al eerder aangekomen, maar omdat die in Europa is geproduceerd, moesten er nog wat kleine technische uitdagingen worden uitgevoerd. Maar nu is de ladderwagen ideaal om branden te bestrijden vanuit een hogere positie. In totaal hebben 30 brandweerlieden de opleiding tot bediener van de autoladder afgerond en hun certificaat ontvangen. Dat is mooi. En dan nog een treurig bericht, tenminste. De familie van de 83-jarige Wilfrido Florentina maakt zich grote zorgen. De 83-jarige man is op vrijdag 22 augustus uit zijn huis aan de Kaya Abrahams weggegaan en sindsdien is hij niet meer teruggekeerd. De politie heeft op 28 augustus zijn foto verspreid. Afgelopen weekend op zondagochtend hebben familieleden en vrijwilligers samen naar hem gezocht, maar zonder resultaat. Volgens de familie is er bewijs dat hij vermist is in het gebied van Coral Tabak. Zijn foto kunt u nu zien en mocht u enige idee hebben waar deze man zich zou kunnen bevinden, kunt u de politie bellen naar 917 of anoniem naar 108. We gaan even naar een break, we zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Sint Maarten, want daar is een grote stap gezet in de rampenvoorbereiding met een nieuwe Early Warning systeem. Er is een training overgehouden over een cell broadcast en simpel gezegd moet het daarmee makkelijker worden om door middel van nieuwe technologie meldingen naar mobiele telefoons te sturen als dat nodig is voor onder meer een natuurramp of een andere ramp. Dat moet goed georganiseerd zijn en onder leiding ook of in aanwezigheid van de minister-president Luc Merselina werd er aan gewerkt. Er waren allemaal live testen van het systeem. Er werden rollen en verantwoordelijkheden vastgelegd. Er werden kleurcodes bepaald, gestandaardiseerde berichten. Er werd hard aan gewerkt om ervoor te zorgen dat er dadelijk via een waarschuwingssysteem, via mobiele telefoons, mensen sneller op de hoogte zijn als dat nodig is op Sint Maarten. Dan gaan we weer terug naar Curaçao, want het Collegio San Domenico heeft het 71-jarig bestaan gevierd. En dat gebeurde op 1 september. En daarmee werd er ook een nieuw logo gepresenteerd. De leerlingen zongen ook een speciaal schoollied. En er waren inspirerende woorden en de onthulling van een nieuw logo met We Love KSD. San Dominicus, de school, de Collegio San Domenico in Montagna, is trots dat het al 71 jaar leerlingen aflevert voor de maatschappij die daarmee op een goede wijze in de maatschappij terechtkomen. Zo werd benadrukt. Dan voetbal. De selectie van Curaçao traint in Trinidad en Tobago voor de belangrijke wedstrijd op 5 september. En de extra, de sportredacteur Carl Ruiter heeft op een rij gezet dat in de afgelopen 5 wedstrijden Trinidad en Tobago maar 1 keer wist te winnen. En dat is goed nieuws, want Curaçao heeft daardoor beter voorbereiding op Trinidad en Tobago. Of dat daadwerkelijk iets uitmaakt bij de wedstrijd weten we niet. Maar ze kunnen in ieder geval vanuit een sterke positie dadelijk tegen Trinidad en Tobago aantreden. En op de beelden ziet u onder meer de training van de nationale selectie.
Dan gaan we nog naar internationaal nieuws. Tijdens een bijeenkomst met internationale media in Caracas waarschuwde de Venezolaanse president Nicolás Maduro zijn Amerikaanse ambtgenoot Donald Trump dat Marco Rubio uw handen wil bevlekken met bloed. Met Zuid-Amerikaans bloed, Caribisch bloed, Venezolaans bloed. Als Venezuela zou worden aangevallen, dan zou het land onmiddellijk een periode van gewapende strijd aangaan. En daarmee reageert Maduro op de aanwezigheid van verschillende marineschepen van Amerika in de buurt van Venezuela. Volgens de Verenigde Staten staat Maduro aan het hoofd van een drugskartel en daarom hebben ze de oorlogsschepen gestuurd. Maar de Venezolaanse president beweert dat 8 Amerikaanse schepen met 1200 raketten aanwezig zijn en spreekt van een volledig criminele, bloedige dreiging. En volgens hem is er nog nooit in de afgelopen 100 jaar zo'n dergelijke grote militaire dreiging op het continent geweest. Hij maakt zich ernstige zorgen, maar laat ook weten dat Venezuela ten alle tijde terug zal slaan. Tijdens de persconferentie toonde hij ook een cadeau van zijn Chinese ambtgenoot Xi Jinping. Hij heeft namelijk een telefoon aan Maduro gegeven, de Huawei, en die kan niet worden afgeluisterd, zelfs niet door de gringo's, nog door spionagevliegtuigen, nog door satellieten. En hij voelt zich daar veilig mee. Maar het zijn harde woorden over bloed en dreiging, militaire dreiging, die nu van Venezuela in de richting van Amerika gaan. We houden het voor u in de gaten, net zoals we alles voor u in de gaten houden wat hier gebeurt in de regio. En dat doen we morgen weer. Ik hoop dat u er dan weer bent. Het allerbeste. Tot ziens.